zit nog een beetje handel in. Er zit nog handel in, nog lekker catering iedere dag wat we kloor kunnen maken voor de mensen. Nou, want nou heet collega Hans van Wolde het enorm veel publiciteit gegenereerd met zijn frietwagen overal. Hè? Wat door gemeentes op een gegeven moment geweerd is vanwege de toestanden die eromheen. Ja. Erik, kom nog even erbij. Want ja, hele bediggende bediening, maar hij werkt nou ook in Den Hof, in de tuin. Ja. En wij komen hier een tas koffie drinken. Lekker bekje trouwens. Ja. En we hadden het net ook even over Hans van Wolde, hè, met zijn frietwagen. Ja. Veel publiciteit gegenereerd over de creativiteit die dan toch weer ontwaakte in horecamensen. In dit geval ook bij sterrenkoks. Ja. En dan komt ze met een kiosk. Mooi hè? Dit noemt ze een kiosk. Ja, vadersboutique. Ja. Ik mag het geen frietkrom nemen. Nee. We hadden vanaf januari hadden wij hier een frietwagen. Maar die had geleend van een collega, verhuurd van een collega. Ik dacht bij mezelf, ik koop zo'n ding. Ik ben voorlopig toch niet dicht. Dus ja, zodoende. Dus hij koos bijvoorbeeld een week geleden ook apres-skiën bijvoorbeeld. Ja, je hebt zien hoe druk het was zondag. Maar, want ik kwam hier zondag voorbij en toen zag ik wie druk het hier was. Hap afstand hè? Ja, dat film ik op. Want we hebben dit en hoeveel meer mensen moeten zeggen van hou je alsjeblieft even achter de tafel blijven, dat is niet normaal. Maar en geen alcohol, niks. Maar hadden ze zich hier dan ook iets? Ja? Meer dan dat wel, gelukkig wel. Ik vind het is altijd leuk om een menukaart samen te stellen. Dat is altijd een uitdaging ook. Hè? Ja. Als ik dan denk aan wat ze hier dan kunnen doen. Het een boutique, een kiosk. Maar het is toch, de sticht je dan toch te snacken op een gegeven moment die boete. Hè? Neem eens even wat dingetjes op. Misschien Rudy, kan jij even dan een glimp van de menukaart meenemen? Je moet even een bordje meenemen, dat is leuk. Oh, mag je met de camera even door? Ja. Er staat bijvoorbeeld... we beginnen met de koffie. Ja. En dan heb je lekker onze Berliner bollen. We hebben een soort Berliner bol met vanillecrème aardbeien. Lekker, dat keer erbij. Oh, die heb je er net neergezet. Kijk. Ja? En dat hebben we. En bij de koffie krijg je een cakeje. En dan hebben we een kaart van een lekker soepje tot onze bekende vaderskret. Maar ook een brioche met ganzenpaté. En ja, dat mensen zijn fantastisch. Maar ook een boet. En gebakken balkenbrei van de gooien. Of een tosti. Ja, dat is zo'n dikke hè. Oh, ik moet net zeggen, want jongens, een tientje voor een tosti. Nee, dat is wel een speciale. Oh. Dus alles is wat hierop staat, is niet normaal. Ja. Hé, maar de laks nog, gelukkig. Ja, joh. Je kunt ook laag springen wat je wilt. We moeten het met z'n allen doen hè. Als we met z'n allen een beetje aan de regels houden, dan gaat het over. Je kunt niet iemand de schuld geven. Ik sprak van de week nog iemand, ik hoop dat de regering afgerekend wordt. Dat is totale onzin. Weet je wie afgerekend moet worden? De mensen die zich niet houden aan de regels. Die moeten afgerekend worden. Ja. Want daardoor zijn wij dicht. Ja. Ik heb 35 man in dienst. Hè. Die hebben allemaal gezin, huis, kinderen. Dus ja. Wie helpt ze dat? En ze zien nog allemaal aan boord? Allemaal. We kunnen blij zien dat we nog iedere dag voor de chef mogen werken. Al is het in een tuin, al is het heen bij de foodtruck die we dan gehad hebben, ook bij de boutique. Of catering rondbrengen. Catering voor alles. Dicht kan ze ook nog lachen. Ja. Dat moet wel. Stiert een contract was gelachen. Ja. Maar is het desondanks nog steeds leuk? We doen het nog steeds met net zoveel plezier, zeker. Ja. En het is leuk ook met het... Ik heb er nog één boven de henghoed. Met het team onderling dat we toch nog bezig zijn. Ja. Maar het leefste doen we natuurlijk waar we gewoon in zijn. Alles wat we nou doen, heeft helemaal niks... er is niks op de kous van wat je moet doen daar nou. Hè. Ik bedoel, je bent niet open, je doet niks. Maar het is wel goed voor het team, we doen het met z'n allen. De jongens aan de keuken, en voor de bediening, en de huishouding, de receptie. Iedereen doet wat. Hè. Dus ja, je moet aan het rollen blijven. Dat is heel belangrijk. Ook voor jezelf, maar ook voor je gasten. Dat je aan de swing bent. Ik kan me niet voorstellen dat iemand niks doet. Dat kan ik me niet voorstellen. Is het niet zo ook, Erik, dat ze soms een crisissituatie nodig is om nieuwe creatieve bronnen weer aan te boren? Zeker. Bijvoorbeeld, toen we vorig jaar voor het eerst dicht moesten, 16 maart. Toen heb ik binnen ken je, de restaurant in Brazilië heb ik omgeswitcht. Het restaurant is nou breder, groter.
Ik heb meer ruimte en alles. Ja, het heeft voor het werk en alles. Het is beter geworden. Het is gewoon beter geworden. Ja. Dus ja, dit is ook zo. Ja, dit had je even nodig. En het is niet leuk hoor, daar niet van. Het is gewoon niet fijn, absoluut niet fijn. Want iedere dag probeer je toch te overleven. Maar we moeten het met z'n allen doen, met z'n allen aan die regels houden. Het is heel simpel. En ik weet dat iedereen het lastig vindt, het wordt steeds moeilijker. Maar even doorzetten. Even doorzetten. Dan zijn wij ook open. Snap je? Ik ben dus als ik die verhaal een beetje beluister, ook richting de politiek, er zijn geen schuldigen die ze nou aan moest wiezen. Ik vind dat de politiek het fantastisch heeft gedaan. En natuurlijk zijn er maatregelen genomen. Toen wij het hotel open mochten, in één keer mochten we niet meer na 8 uur alcohol schenken. Ja, dat komt er niet meer. Dat komt er niet meer meer. Natuurlijk, dat zijn ook dingen die je denkt van, je had dat nou gemoeten. Maar hier is geen draaiboek voor. Hè. Hier is totaal geen draaiboek voor. Waar wel een draaiboek voor is dat die mensen die regels worden gezegd en die zich niet aan de regels houden. Of je nou in het Vondelpark zit, of je zit hier zit de schaatsen met ik weet niet hoeveel honderden mensen met rijtjes en vezels. Jongens, dat kan niet. Dat moet je gewoon. Zolang dat nog steeds gebeurt, gaan wij niet open. Ja. En dat is heel triest. Even terugkomend op de boutique. Ik vind altijd, ik heb het altijd cool gevonden, zou ik tegen nou eerlijk zeggen, heb ik tegen nooit persoonlijk verteld, dat een sterrenkok zich een openlijke liefdesverklaring uitspreekt naar een ordinaire snack, met alle respect, als een kroket. Ik ben al heel lang helemaal gek van kroketten. Er is een krokettenconnoisseur. Natuurlijk kan ze dat nou ook heel krijgen. Ja. Maar als ik dat dan zo zie, dan denk ik bij mezelf van, zou je dit een believertje kunnen zien, deze boutique, al dan niet op een andere plek? Zeker. Dat is ook wel een wijwens geweest dit hoor. Want ik heb hier zondag gestaan en ik heb het druk gehad. En ik heb genoten, dat was fantastisch. Ja, natuurlijk is dat leuk. Je moet ook een beetje de positieve dingen... Ja, probeer positief te blijven. Hè. Ik bedoel, ook de positieve dingen eruit halen. Dat is heel belangrijk. Hè. Daar doen we met de jongens ook over hebben steeds. Ja, het is gewoon leuk. Het is leuk om te doen, maar omdat je aan de gang kunt blijven, dat is heel belangrijk. Dat is heel belangrijk. En ik mocht dit, dus ja, daar ben ik er blij mee. Ja. Hesse op enig moment, want we zitten nu een jaar met ups en downs. Het is net Moedermaas met de golvende beweging. Golfje hier, golfje daar. Ja. We zouden nog golf 3 moeten krijgen als we de connoisseurs moeten geluwen. Heeft zich toch op enige moment slopeloze nachten van gehad? Nee, ik heb geen slapeloze nachten gehad. Ik heb wel zorgen hoor. Tuurlijk heb ik zorgen. Je hebt toch een hoop mensen in dienst en het pand en alles moet toch betaald worden. En je krijgt natuurlijk een gedeelte, een nauwregeling doe je mee en dat soort dingen. Maar ja, je probeert op eigen kracht toch zoveel mogelijk door te gaan. Dat zit in je, dat je bent ondernemer, je wilt gewoon een stukje verder. En daarom doe je van alles bedenken, verzinnen om aan de gang te blijven. Dat is heel simpel. En ook het inkomsten te genereren, dat is heel belangrijk. Want als je helemaal niks doet, dan kun je net zo goed de sleutel opdeken en dat is klaar. Dat is klaar. Dan heb je zin. Ik vind het veel te leuk wat ik doe en helaas wordt het bij het ondernemen. Het meest frustrerende is dat je alles wegsmelt, terwijl je er helemaal niks aan doet. Kijk, als je een verkeerd management hebt gedaan, of er is iets fout gegaan of zo, weet je wel, dan is het jouw schuld. Maar hier kun je gewoon helemaal niks aan doen. En dat is frustrerend. Maar waar ik me dan wel een beetje aan stoor, heel erg aan stoor eigenlijk, is dat andere mensen de schuld geven. Als nou iedereen gewoon, wat ik al een paar keer heb gezegd, die schouders eronder zet en een van die regels houdt, jongen, dan zijn we met z'n allen ook open. Dan zijn wij open, dan zijn ook andere branches die daar ook zoveel van te lijden hebben, ook open. Klaar af. Ja. We zitten bijna een jaar dicht, ondanks een goede zomer. Ja. En niet allemaal als een eigen BV'tje denken, maar ook eens... Gezamenlijk, ja. Gezamenlijk. Het zou mooi zijn, hè? Het zou fantastisch zijn. En dat kan ook. Tuurlijk kan dat. Denk ze moest ik ook gerust antwoord op geven. Denk je dat het nog ooit zo zal weren als dat het was? Nou ja. Het zal toch altijd, denk ik wel, in de horecasector op 1,5 meter blijven. Geen handen meer schudden, die dingen. Het zal niet meer weren naar wie het geweest is. Met grote groepen bij elkaar, de eerste jaren. Want denk je toch even nou, Erik, dat ze bijvoorbeeld dadelijk moest gaan vragen aan mensen die bij dich willen komen eten, of ze bijvoorbeeld ingeënt zien of zo? Ja, dat had je van tevoren al. Hè. De mensen die binnenkwamen moesten zich registreren, handen desinfecteren. Ja, die dingen had je al een beetje. Ja, er zullen dadelijk heus nog wel wat reglementen bij komen.
Ja, en daar moet je gewoon aan voldoen. Klaar af. En ik denk dat een van de veiligste plekken is een restaurant. Er zijn heel veel restaurants in Nederland en heel de wereld staat in brand. Hè. Wij zijn niet de enige, heel de wereld staat in brand. Dus ja, als je met bepaalde maatregelen je moet aanpassen, moet je dat gewoon doen. Klaar af. En ik denk dat voorlopig, net wat Stan zegt, zal de horeca, zal de grote partijen en feesten zal niet doorgaan. Of mensen moeten allemaal geïngeënt zijn. En dan zal, wat ik laatst mooi in het nieuws, dat Oostenrijk pleit voor een Europese pas, een indendingspas. Dat zijn dingen die eigenlijk normaal goed zullen zijn. En ik denk ook dat nodig is. Om het nog even in Bourgondische termen te houden, culinaire termen zoals je wil. Het valen was nog genoeg spek op de ribben? Ja, het spek is niet heel dik meer, maar tot nu toe houden we het wel vol. Ja. En vooral met dit soort dingen, als mensen lekker hier een broodje kroket komen halen, dat steunt ons aan alle kanten. Ja. Want ik neem aan dat mensen uit Groot Venlo, die voornamelijk hier naartoe komen, dat die dan ook, dat ook wel lekker is om even een hart onder de riem te krijgen. Ja. Toch? Ja, de mensen zien allemaal positief en ze vinden het allemaal fijn dat we het voor doen. Dat ze toch nog... Het is voor de mensen een uitje met zo'n lekker weer om er toch even uit te zien. Even een kopje koffie, even wat lekkers erbij, even een preutje kunnen maken met andere mensen. En dat doet ons goed. Erik, wat is de grote runner op het menu? Wat lukt het hardste? Wat krijg je niet aangesleept? Broodje vaders kroket. Ja, dat denk ik wel. Zondag was ik uitverkocht. Dus het is steeds als een normale stiest zich nou kroketten te draaien. Ja, zeker. We zijn vanmorgen ingepakt. Dus ja, we kunnen weer gaan. Gisteren zijn ze gerold. En welke oplagen? Hoeveel maakt ze er dan? Ja, we hebben er gisteren een kleine 2000 gemaakt. 2000 kroketten? Ja. In één dag? Ja. En is dat nog allemaal handwerk? Grotendeels. Wordt geportioneerd met een machientje en de rest is verhaald. Dus het rollen is nog gewoon handwerk? Met de hand. Fijn hè? Rol sticht dan mee? Ik rol mee. Dan weer de kroketjes niet heel moeilijk. Ik doe het nog. Ik dacht een hoop.